geen poëzie voor. Als je niet tegen starende ogen kunt waarin te verdrinken valt. Als het geluid van een hummend strotterhoofd je tegenstaat. Lees geen poëzie voor als een lach, vooral de glimmende, je blozen doet, stotteren, mompel zwijgen. Als een angst om lief te hebben, je hart zich doet afsluiten, vluchten zelfs. Lees je geen poëzie voor, waarover verdachte toevalligheden heen, bij wijze van grap om het luchtig te houden. Als je niet voor poëzie durft te staan, te gaan, maar het als dekmantel tegen de wereld gebruikt, lees je, maar natuurlijk niet. Een aanraking, liefkozing, streling, kan zomaar tot ontmoeten, raken, kussen, liefhebben, lijden. Nee, lees geen poëzie voor als niet gewenst, als iemand laten vallen voor een opgave, als liefde je doet zweten, als angst om lief te hebben je schrijvend laat, houdt omdat weinig anders een optie. Lees dan zeker geen poëzie voor aan niemand. Zover de avond. Dames en heren, welkom. Het is weer lekker druk vanavond. Welkom aan de nieuwe mensen. Welkom aan de oudere mensen die al heel lang niet zijn geweest. Waardoor ik zelfs heel hard moet nadenken over hoe heten ze ook alweer. Sorry Jaap daarvoor. Voor de mensen die nieuw zijn, korte introductie. We doen twee rondes, een voorstelronde en een tweede ronde. In de voorstelronde doet iedereen die zich tot nu toe heeft aangemeld één gedicht om zichzelf even te laten zien of horen. En in de tweede ronde heb je iets langer de tijd. We hebben 23 dichters vandaag uit allerlei windstreken, inclusief Haarlem en zelfs het buitenland. We hebben de drie J's die gaan optreden. We hebben ook de huidige kunstenaar in de aanschouw die een gedicht gaat laten horen, maar daarover later meer. En dan wil ik graag als eerste dichter vanavond het woord geven. Bij jou. Mag ik een warm applaus voor de man uit Haarlem, Wanja Sien van Egmond. Dit heet Meisje met azuurblauwe ogen. En dat is opgedragen aan de jarige Job Jeroen Sloof. Ook al bevind ik mij aan het vasteland, voel ik mij in zeven drinken. We zijn beide half gek. We drinken thee met sinaasappelschillen en zien Jezus voorbij zeilen. Wij zullen hem volgen en laten zijn vader ons uiteindelijk op wrede wijze villen. Wij zwerven allebei. Niemand zwerft alleen. Het doelloze brengt ons ergens heen. U bent van het vasteland. Toch voel ik mij verdrinken. Zonder aanraking is er reeds verband. Blauw als de azure lucht zijn uw ogen. En ik dacht eens dat ze me niet hadden gemogen. Dankjewel. En binnen. Hey, altijd wat met die mensen uit voor je. Nee, we gaan verder. Ik probeer het zo eerlijk mogelijk te verdelen, man, de vrouw. En dat als het goed is, gaat het ook lukken. Dus de volgende is natuurlijk een vrouwelijke dichter, maar desalniettemin van harte welkom. Mag je een applaus voor Anne Kloosterhuis? Mijn gedicht heet Tiet. Tiet? Ja, met een bevroren grapefruit in mijn navel geduwd, word ik verblind door de zon en de kou. Zie slechts de scheiding van de hels blauwe lucht en de eeuwige sneeuw op de puntige berg. Net zo wit als mijn tiet in het gras. Ja, ik pas op voor die doorns. Voordat mijn tiet leegloopt naar beneden van die berg, het dal in, waar de kinderen zich verdedigen met ballen. Sneeuwballen, eeuwige sneeuwballen. Ja,
maar ik weet dat hij er is. Ik weet ook dat hij naar binnen is gestuurd. Mag een applaus voor Hans Evers. Yes. Hersenpan. Gek, huis de reden in het hoofd van de mans. Uit waanzin roert gekheden de hersens in de pan. Pikt vleesige botten uit eigenaardigheden. Trekt er troebel soep van. De man eet niet zonder reden, smacht het aroma. Hoort de bode de man smaken als mede, toch een stiekem kan. Weet hij zo niet, zeer zeker dan alleen onzekerheden. Heeft hij met zijn hond nog niet genoeg geleden? Juist gek genoeg van reden, niet genoeg gekregen dan. Persoonlijkheden, welke trekken de man uit zijn waarheden? Wie is het in de soep dan, die verhit in vuntigheden, nog helder denken kan? Dat hier ruimte is, dus ik denk dat je die maar wel wil gebruiken. Laat een ander maar eens voelen hoe jouw zelfde vlees soms harder dan elastisch tot zelfs ronduit zacht lijkt te worden. Geen beginnen aan. Laat staan uit te leggen wat het hen uit zou moeten maken. Zij zegt ze toch niets. Niets wat ze kunnen horen. Geluid is ook een beweging, maar dan ook de enige beweging die ze lijken te verstaan. Waar ze jouw zielige zucht ook voor zullen aanzien, ze zullen je nooit durven planten in het midden van hun ruimte om gewoon maar af te wachten. Begrijp dan dat ze hier niet zijn gekomen om zomaar iets te begrijpen. Zet jezelf stil in deze grond, half erboven, en verdwijn. Gaan we door met de enige echte. De enige guerrilla-dichter die Rotterdam rijk is. Speciaal voor jullie. Terug van weg geweest. Von Solo! Als je lang genoeg aan mijn ballen zit, kwak ik vanzelf je muur gebroken wit. Ik ben dan ook niet gesteriliseerd. Dat is meer iets voor als je poedercoating prefereert. Strakker. Ja, kom daar maar eens over even. Nou ja, het is heel simpel. Die naast Von Solo op de bank zit, die heeft natuurlijk ook heeft een nieuwe muur. Zul je voorzichtig zijn? Het zijden draadje waaraan jij verweven met het mijne hangt, is breekbaarder dan een haartje. Zul je voorzichtig zijn? Het is niet meer mijn verslagen en behaagzieke hart dat tot je praat. Als jij neerslaat, breek ik mee. Zul je voorzichtig zijn? Want wij zijn doorzichtig als water, broos als het prille geluk dat we altijd maar opspaarden voor later. En als je voorzichtig bent, zal ik je sparen. Je bewaren voor de toorn van mijn lichtgeraakte gemoed. Ik zal schaamteloos doorgaan met ademhalen en gelaten je genegenheid afwachten. Als je aan de touwtjes trekt, zal ik antwoorden met een glimlach. Laat ons niet op die rand balanceren. Zul je voorzichtig zijn? Niet voor mij, maar voor ons. Waar jij heen gaat, zal ik aankomen. Waar jij loopt, zal ik jouw raster zijn. Bravo. Dank
van de bank gegeven en schakelen naar de leestafel. Mag ik een applaus voor Erin de Librarian? Yay! Schotland. We zijn aan de Lowlands, we gaan even naar de Highlands. Nou. Ik heb een Schotland in mijn slokdarm en torpedeerde turf tussen mijn tanden terwijl mijn darmen verbranden van 45% hartelijkheid. Rochromond vormt een verbond tussen clans en kills. En in de pubs de hek is een aanslag voorbereid op je mild. En de mist je doet hunkeren naar herten op de hei. In de verte resideert Robert Burns en de doedelzak galmt tussen de band Nevis en Fort William. Een Glasgow, ooit de stalen stad waar stomende schepen van doeken rolden. En Rangers en Celtic geen fans van de Brexit. Door Britten, door Schotse stroppen wordt genauwd. Zullen de boefjes uit Buckingham naar Balmoral togen om de Schotten te betuttelen? Hoe staat het? Als het goed is, is het juiste gewicht gevonden. En is er klaar voor? Ja. Zijn alle zoekenden. Ja. Oké. Mag je dan een applaus voor Cecilia Meijnert? Nog niet op de liefde. Ik wil mezelf omarmen, mijn kunstenaar naar voren schuiven, haar bij de hand nemen, bij mezelf naar binnen kijken, mezelf onthullen als kunstwerk, me verzetten tegen vernietigende oordelen. Ik wil een zachte hand voor mezelf zijn, vergeten dat het mijn eigen hand is die me straft. Ik werp het dan op tegen mijn onverschilligheid. Tegen het onberispelijke, tegen het smetteloze. Ik houd van de vlekken op mijn ziel. Ik wapen me tegen scheppers van al mijn nieuwe geheimen. Ik lieg, ik vloek, ik tier. Ik wil niet dat mijn angst geheimen schept. Ik laat mijn fantast, mijn leugenachtige fantast over mij de baas spelen. Al mijn gemeenplaatsen worden vervangen door versregels. Ik zal elk cliché de nek omdraaien. Ik schat de intimiteit die het luisteren geeft van hoger waarde dan de kracht van woorden. Ik zal voortaan zo goed luisteren alsof ik mijn oor weer tegen je zwangere buik leg. In mijn gehoorgangen zal ik rusten, de vluchtige bewegelijkheid van mijn lippen afzweren, me verzetten tegen de verzengende hitte en de schaamte. Ik zal maar koele beelden laven, mijn ogen besprenkelen met het beeld van de zee. En ook zal ik langer kijken dan ik dacht. Met het stappen van de koe neem ik haar groene wereld tot me. Ik verlies mezelf in de ogen van een geit. Ik hoor mijn eigen stem, nu ik in deze zin verdwaal. Ik ga je brieven schrijven en je op het wit papier ontmoeten. Ik maak me de ruimte eigen, zodat mijn voeten eindelijk die rachfijne dans kunnen uitvoeren. Buik, ik beloof je dat ik naar je zal luisteren, ook al ben je zwaar, zwaar van het hunkeren. Man, je mag mijn kind zijn. Vrouw, je mag mijn kind zijn. Toe, wees mijn kind. Ik zal je nooit de trap afduwen. Wees zoals je bent. Kleurrijk, onvoorspelbaar, wild, zot, god. Ja! Dames en heren, de mondkapjes zijn afgeschaft in het openbaar vervoer. En dat was de reden dat de volgende dichter hier vanavond weer is. Mag ik een applaus voor Jaap Montagne? Yay! Ja, anders, kijk, dit gedicht ik niet gaan voordragen. Dat had ik alles willen doen tijdens de pandemie, maar ik kon niet optreden. Dus dan doe ik hem nu maar. Hij is rood. Ja, ja. Het heet gewoon pandemiepoëzie. Elke dag een naar gedicht met een onuitgeslapen gezicht. Virus dat alles ontwricht. Geen positief uitzicht. Verplicht thuisblijven. Niemand die bericht. Nog geen licht op de toekomst. Winkels dicht. Quarantaineplicht. 14 dagen lang nergens tegenwicht. Looprichting verplicht. Vakantiefoto's te weinig belicht. Te veel gegeten. Pas op voor overgewicht. Ook slecht voor je gewicht. Voor je gewricht.
Zorg dat je niet de hele dag op bed ligt. Slecht weer, ook dat nog volgens het weerbericht. De maatregelen tellen van Den Helder tot aan Maastricht. En alles wat daartussen ligt, einde gedicht. Dankjewel. Dat was zoals altijd mensen die hier voor het eerst zijn. Eerst digitaal, nu in levende lijf. Mag ik een applaus voor Sophie van der Klashorst. Hey. De zon begint te schijnen en mensen komen uit hun hol. Het hol is koud en donker en mensen hebben weinig lol. Mensen gaan naar buiten en zien de zon op hun gezicht. Mensen beginnen te stralen van alle zon en licht. De zon laat mensen stralen en beginnen weer te lachen. Mensen vergeten dat vaak en denken alleen aan hun ongemakken. In de winter sta je stil en vergeet je dingen om je heen. Dan zit je met al je sores en voel je je alleen. Wanneer de zon begint te stralen en dan denk je ja, dan vergeet je al je sores en denk je niet meer na. Dan kijk je naar buiten en staat alles in de bloei. Dan hoop je weer te groeien en kom je uit de knoei. Dus laat je sores niet zo grijpen. Nieuwe kans ligt om de hoek, maar dan moet je hem wel grijpen. We zijn ongeveer halverwege. Lang zal de leven, lang zal de leven, lang zal de leven in de Gloria, in de Gloria, in de Gloria. Dat verdient iets lekkers, zou ik zeggen. De laatste tijd waren er niet superveel mensen. En buiten leek dit al wel echt heel veel. Maar ik weet niet zeker of het genoeg is voor iedereen. Ik laat hem gewoon rondgaan voor ieder die wil. Het is heel lekker met rum. Dus als je dat wil proberen, Tineke heeft wel rum. Tineke heeft hele goede rum. Toch, Tien? En een gedicht. Alle voor één. In alle vroegte heb ik vanmorgen twee wezen aangeschaft. Om huishoudelijke taken minder zwaar te laten wegen op deze of dagen die volgen ze. Twee wezen waar ik er één al had. Als drie musketiers binden zij aan mijn zijde de strijd aan met stof, kruimels, vet, vlekken. Zij maken van mij D'Artagnan, indien ik mij goed gedraag. Met hen fluisterend in mijn oren ben ik manmoedig. Verbleek niet bij het poetsen van de pot, haren in doucheput, reeds tegen de klok. Drie wezen herenigd, zingen beurtelings om mij te plezieren. Bastaard, brulboei, bottenbuil. Zij, die veronachtzaamd waren, hebben een thuis gevonden met het werk dat daarbij komt kijken. Dank u wel.